Chevers gemoved in the concept, and then so fish from a fish tank, and like set off the shelf. And with a few minutes here from the fresh tank, fill your wagon and fresh fish only at Pescado. They have to do with Mosey. Mosey, zoom in the secret how Pescado became so popular so quick. Pescado is currently at 4 locations, divided between 4 supermarkets in the 3 evergreens between Lakewood, Monsey, Pomona, and Food Kosher in Williamsburg. Kijk hier, Chaim. Kijk wat they platter do. Wow, you took cured to a whole new level. Exactly. The design, the cured, the boxes, alles self-invented and in-house, do bij Instant Pescado. So it's not yet a commercial company, it's not heimisch. 100%, 100%. Nice. Mit der Pescado platter, die erste platter, presents us feinem, vom Schlochmunas, see our hostess gift. Whatever it is beautiful, it's presented. I'm happy with the titzig. Kijk wat doet dit. Frische fish. De boord ze kunnen grillen, gekochte vis, cured, hering, frische slices fish. Man pakt het er nog op een shelf, hummus plates, lunch plates, gebakkene vis. Dat is in zo'n heilige showcase. Je kan bestellen vis te snaden, lopen ze maar veel. Alle minen, ready to bake. Ga maar blijven dit is ready to bake. Neem ze daheim, bakst hem op. Fish gel, spices, van allem, alles is doen bij Pescado. En ik stem, moest hem opzetten op een tisch, legst hem erop van de een. Moest hem erop nemen van de plastic, neemt hem erop van de tray, even stof de plastic en dan legst hem erop. Kijk maar, oh my goodness. Het is ook een high classy, dat is not kennis van Pescado, het is een classy item. In zijn heilige showcase, frisse vis, neemt eroos azaat. Like to do, maar weet wie groot, wiffel. I love that concept. Nah, I think you're the first fish to say it's not the fish of front van Ampuna. Exactly. Right over here, you see how they're cutting, how big, how small, how. No, guys in the back. In the back they cut it over here, right in front of your used to be a turn around. Zum zijn niet dat met hebben gemaakt de plaats door weer gaat 2 uur terug. Dat als ik het toschen aan de location zo goed, we snap dafke in front van de customer. Ze vazen, woes de bakims, wie groot de bakims, maar ik niet aan kan schrijven. Deze daarste, doe alste. Oh, dit is iets. Geheim, ik wil daar hebben in zijn Pomona location, wazen ze dorten zeeto's. En dan gaan ze nog wazen ze maar de platters, de production van de platters en de ongegraaide platters. Kim, laat me gaat maar reizen. Let's go. Okay, Moshe, doe dat maar nog een keer in Evergreen Pomona. Evergreen Pomona. Dat is de water, een riesige selection. Gekochte vis, cured fish, herring, platters. Unbelievable. This Pescada guy is out for lunch, like they say. The same large selection. Beautiful, beautiful, beautiful 50, 60 herring cured. Alle mine selections voor Shabbos dish. Lunch plates, smoked fish, sauces, frische slices salmon, roos gelijk doe. En nu als de water. Ausgedraaide counter. Voor de customers, ze kunnen schnaden de fish. Cut it in front of the customers. Al zijn pink was mishnadu. No gimmicks. Heilige showcase, frisch gebakkene vis. Als we de fish doen, gaat dat door. You pull the fish out and on the spot gaan we dat. Kijk dat frisse vis doen. Heilige. En yes, laten we daar aan in de back. Laten we de wazen met z'n macht platters. De COVID Shabbos, frisse vis, hand ongekomen. Man pitst de moos, man cleant de moos, man wascht de moos. En man lijkt hem roos, man maakt zich dat man verleters gaat. En man lijkt hem roos op een shelf. Frisch, de COVID Shabbos, de frisse, heimische slices salmon. Gegessen met heimisch nog, heimisch. Alles heimisch. Pescado, the way we roll. The way we roll. Alles handmade, me schnaat, me pakt, me labelt. Get back, cake. Wow. Whoa. Mire, what's this in the motion? This is scorched salmon. Scorched salmon. Scorched salmon, some are regular, some are barbecue. Cured and torched. One of the hottest items in the cured selection made of Shabbos. These are the hot items. So the cured, not the max that torch situation, so it's max a little crunchy. Marinated, but I get the flavor. Get the crunch. COVID Shabbos good. What should COVID Shabbos good? COVID Shabbos good. COVID Shabbos good. Ich kann wieder geben kick of day. Chaim, ga maar blik auf unsere platters do. The ready orders. Gorgeous. Prepared cured, 12-inch cured, herring platter, a kleinere kiddish platter, laks and tuna and sliced laks, side of salmon,
Side of salmon. Wie zu darfst du sagen? Noch eine Sache abschluss zu durch, da gehen wir was der Brochure. Und du gehst einen Blick. Wieso haben wir gereiht und die Sachen? Oh, this is the actual cured fish. Steigt und schnat. Wow. Man leicht daraus ein Stücklich. Als Handarbeit, no machine. Exactly. It's like here was the cured salmon, the cured tuna. There's that that's on the dessert. Ja, aber okay, wie shine, wie beautiful, wie heilig. Beautiful, gorgeous. Da schnaller so pinklich jede Stickel. Ja, get the messers. Get the messes. Alles, jede Detail. Steife Arbeit, du. Pescado, I like your design and your color. It's very classy. Baruch Hashem. Echt classy. Sache wird dann angelegt, Baruch Hashem, als geht gelungen. Ga je maar zien, we maken de platters en de platters zijn dat ready. Als je ook gaan, nog een zacht abschluss van platters, dus we kunnen altijd bestellen. Bij any van alle onze locations. Daarop lijkt de link van de brochure en de link zie je any van de 4 locations. Dus we kunnen bestellen de orders. Ga een blik doen. Dat was een cured, torched, maar torch platter, herring platter, een aplexia, de pescado box, scoops, tuna eggs, larks and whitefish, herring. Wow, beautiful, beautiful. Kijk, aplexia met laks en sable. Gorgeous. Smoked whitefish. Einer will sehen die ganze Brochure auf seinem Phone. So voor jede location te doen. Okay. The Monsey location is 845-517-3666. And I can check on WhatsApp requesting the brochure. Text message, phone call and a WhatsApp. Wow, In so the they Pomona- number sites in machen a order and sites requesting the brochure. At any point, that's the order for a sliced salmon when it's ready for pickup, delivering a particular salmon or anything. Beautiful. It's for the Monsey location 845-517-3666. For the Uptown location is 845-613-3474. 613 fish. 3474. 613 fish. Heimische Kusche Geschmackerfisch. Pescado! You blew me away, Gevras, my lechting and tug.